LVK, kinder-LVK en we hebben zelfs het tiener-LVK. Dat gewoon noemen we Wim Jensen, Pascal Schutterland en Davy Jansen, de winnaar. Welkom. Ja, Davy Dig alvast even gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Veel niet 20 centimeter groter? Nee, dat hebben we absoluut niet. Nee. Dus met beide benen op de grond gebleven? Precies, dat is toch wel belangrijk dat je dat toch wel blijft. Ja. Is het ook belangrijk om de vastelovend, willen we in de toekomst behouden en met de jeugd te laten groeien? Ja, absoluut. Dat is ook eigenlijk de intentie geweest van ons om de jeugd de toekomst te hebben. En er is om het LVK zeg maar vanaf 18 jaar is, daartussenin waarneemt. En vandaar dat Wim en ik eigenlijk het TVK hebben in het leven geroepen. Ja, gericht op tieners van 12 tot 18 jaar. Wat is de kwaliteit van de tieners tussen 12 en 18 jaar als het gaat om vastelovens muziek? Verrassend hoog. In die zin verrassend. Ze hebben natuurlijk, verder daarvan hebben een VEUR-traject gehad bij het KVL. En daar werd er gewoon goede carnavalsmuziek gemaakt. Maar bij het TVK komt er toch wel weer een stapje bovenop. En wat ik voor zelf heel erg leuk vind, is dat de tieners vaak iets anders zoeken. Dat huurden we een beetje bij tieners uiteraard. Maar ze zoeken toch niet het traditionele, of vaak niet het traditionele. De winnaars zijn er een typisch voorbeeld van en zoeken andere melodieën, andere teksten, andere typische tienerszaken. Wat hebben we dit jaar onder andere allemaal gehoord qua thema's in de muziek van de tieners? Wat is het eigenlijk gekomen? Nou, dat ging van disco tot Rowenaise, tot Tiroler muziek, Rowenaise-achtige nummers, eigenlijk van alles, maar ook traditioneel ook. Ja, dit is wel de toekomst ook voor het LVK. Ga je daardoor ook het LVK misschien een klein beetje qua sound de komende tijd veranderen? Dat is onze insteek wel in ieder geval. En in die zin zou ze dan willen veranderen? Mag het meer uptempo? Mag het meer andere teksten? Wat denk je erin? De tempo's, de melodie en de mars, daar is niets mis met. Maar als je nu ook LVK ziet, nummer 1 en nummer 3 zijn toch niet traditionele carnavalsmuziek. TVK sluit erbij aan en ook het KVL, daar zie je regelmatig met andere melodieën komen. Ja, dat is toch wel leuk. En dan zie je ook gewoon in de commerciële sfeer groepjes komen die gewoon bekende melodieën gebruiken, carnavalstekst eronder zitten en feesten maken. En waarom niet? Ja, David heeft ze gewonnen samen met een groep natuurlijk, niet alleen. Wat is het moment geweest dat je dacht, veel gewoon schrijven voor dat TVK, inschrijven voor dat TVK, want je wil gewoon eens een keer meedoen. Wat was dat moment? We hebben vorig jaar meegedaan en dat was echt een geweldige ervaring om dat mee te maken. Dus eigenlijk gaan we meteen naar de finale van vorig jaar aan zoiets van volgend jaar willen we er nog een keer aan meedoen, want ja, zoiets, om dat tegen vrienden, tegen iedereen te vertellen dat je zoiets mee moet maken, dat is toch wel echt geweldig. Ja, maar schrijf je dan de muziek zelf? Nee, dat doen we niet. We hebben het, Leon Aert, Jules en Roel Gommans hebben het voor ons geschreven. Ja, en die zien we natuurlijk ook heel erg dankbaar dat die dat voor ons hebben gedaan. Ja, je hebt met recht gewonnen. Waarom denk je dat je gewonnen hebt? Wat maakt het onderscheid tussen Doen Sound en de sound van al die andere 13 deelnemers bij dit? Oh, nog wat meer. Zeg het maar even hard op. 15 deelnemers. 15 deelnemers. Wat was dat het verschil? Ja, wat maakt het verschil? Nou, misschien hebben we de angst de organisatie even gebroken. Of vond je dat hier opmerkelijk een verschil zat? Hè? Ik denk vooral in het niet het afwijken van het traditionele carnaval. Het huurt bij tieners om een beetje dwars te zijn, een beetje tegendraads te zijn. En dat komt ook weer een beetje in hun muziek goed. Verdond het huur niet zoals anderen het doen. En wat ik heel erg sterk vond, maar ik moet natuurlijk voorzichtig zijn als organisator daarmee, maar ik het heel erg sterk vond, is dat ze een sfeer overkosten brengen op de zaal. Dat was fenomenaal. Je hebt meteen de hele zaal plat. En of dat nu LVK of KVL of wat geweest, ik weet zeker dat ze overal de zaal plat kregen. En dat is leuk. Ja, Pascal, TVK heeft een jonge carrière op dit ogenblik, maar als we kijken naar de toekomst, waar ga je dan hergroeien, dat TVK? Nou, we hebben niet de ambitie om zo groot te worden als het LVK, maar het gaat wel langzaamaan de kant op. Want we hebben vorig jaar voor het eerst over 400 bezoekers. Dit jaar zat we op 2 dagen dan op 1500. Dus dat gaat heel erg goed. En we willen gewoon dat we eigenlijk als organisatie plezier erin hebben en kwalitatief hoogwaardig blijven groeien. Ja, Davy, ja, voor dit sta ik het nummer nog eens een keer enkele voor ons opvoeren. Is nu doordat ze het TVK gewonnen hebben, de vastelovend voor dit veranderd, of is er nog steeds dezelfde vastelovend gebleven? Ja, vastelovend blijft geweldig, ook al hebben we dit gewonnen natuurlijk. Het werd wat drukker, dat is wel, maar ja, misschien nog wel iets mooier door dit. Ja, want wat is eigenlijk de prijzenpot als er de TVK wint? Eeuwige roem?
Ik hoop dit is het dat wel. knikken. Ja, ik hoop het wel. Vorig jaar hadden we de eerste TVK-winnaar, die worden dit jaar ook weer biedt met zin komen optreden. En die vertellen dat ook dat het om de roem en de eer gaat en de beleving tijdens de dagen zelf. En natuurlijk met die hele grote, die de zoekkoers gaan, 11e van de 11e, de vastelandfinale. Is natuurlijk hartstikke mooi voor de jonge gasten om dat mee te mogen maken. Oké, Davy, de rest van die groep staat al klaar. We zien dat ze heel even snel hun namen noemen, want Simon de Mid gaan delen in de roem. Doen collega's, noem ze even die naam. Rechts hebben we Sjoerd, in het midden hebben we Maarten en links hebben we Bob. Oké, voeg toch even Davy die de rest van de groep. Ja, een keer op het TVK georganiseerd. Dit is het moment voor Limburgse bekendheid. Ga even zitten. Wim, wij mogen de eer geven om onze supergasten aan te kondigen. Misschien mogen we dat ervoor, Wim. Het is toen eer. Daar is de camera met een rode lamp, daar is het Limburg. Ik neem even pauze voor de winnaars van het TVK. Nou, dan heb ik bij deze de eer om de tweede winnaars van het TVK 2011 aan te kondigen. Dat zijn de stappers en ik zeg het gewoon goed, Roy.